De vorige week hebben we gesproken over een aantal elementen, dus dat het hele universum, maar ook bijvoorbeeld ons lichaam, de omstandigheden waarin we verkeren, onze voeding, dat het allemaal opgedeeld is in 5 elementen. Dus al eigenlijk op het allerdiepste niveau van de werkelijkheid, op kwantumniveau. Daar ga ik niet te diep op in. Maar in ieder geval, dat je het eigenlijk niet meer kan zien, daar zijn de 5 elementen al werkzaam. En vorige week zijn we ze even langsgelopen en ik haal ze er nu eventjes bij, omdat ik ze straks weer ga bespreken. Het allereerste element was ether, dat hadden we gezien. En ether staat eigenlijk synoniem voor ruimte. Lege ruimte. Voorwaarde voor de aanwezigheid van de andere elementen. Het tweede element, en we hadden gezien trouwens dat het ether-element kon worden waargenomen met onze oren. Andere zintuigen kunnen dat element niet, zeg maar, lokaliseren, niet, die kunnen dat niet waarnemen, laat ik het zo noemen. Het volgende element, dat is wel waarneembaar, weliswaar op maar 1 manier. En dat is het zogenaamde luchtelement. En dat luchtelement, dat kan je voelen. Luchtelement in de ayurveda is eigenlijk het stukje beweging. Dus alle vormen van beweging die zich in dit universum die zich afspelen, zeg maar, of in ons lichaam, maakt niet uit. Dat kan alleen maar omdat er zoiets is als een luchtelement. Luchtelement is beweging. Daar gaan we straks nog even dieper naar kijken. Tegelijkertijd, je kan het dus waarnemen met het gevoel, zeg maar. Je voelt dus dat er een luchtelement is, maar de andere zintuigen zijn niet bij betrokken. Want als ik bijvoorbeeld dit doe bij die plant, zie je het effect van het luchtelement. Het zet dingen in beweging, maar je ziet het luchtelement zelf niet. Je ziet alleen maar de effecten. Het luchtelement stuurt dus ook alle processen aan en het is het begin van alle processen. In ons lichaam staat het synoniem met het zenuwstelsel wat we hebben. Goed, volgend element. Hoop ik dat deze het doet. Volgend element is het vuurelement. En het mooie van het vuurelement is dat we dat nu ook kunnen waarnemen met onze ogen. We kunnen het ook voelen. Steek je vinger er maar in. Nou, als je het lang genoeg doet, dan gaat dat wel branden. En we kunnen het ook horen. Dus dit element, het derde element, is dus al met 3 zintuigen waar te nemen. We kunnen het voelen met bijvoorbeeld onze huid. We kunnen het zien met onze ogen. Dus er is ook een link in de ayurveda met onze ogen. En we kunnen het horen. Het volgende element, dus even een korte herhaling van wat we vorige keer ook hebben gedaan. Het vuurelement, de belangrijkste kwaliteit van het vuurelement is transformatie. En het lichaam metabolisme. Het zet dus dingen om. Dat is eventjes een heel belangrijk stukje. Het vierde element is het waterelement. Hier gesymboliseerd door het glaasje. En vorige week hadden we gezien dat dat glaasje, dat water heeft iets speciaals. Als je het glaasje, als je het water zeg maar zo beweegt, dan heeft het water de neiging om te plakken. Dat wil niet gelijk helemaal naar beneden. Dus het blijft een beetje kleven. En in de ayurveda wordt gezegd dat het waterelement is slijmerig. En het zorgt voor verbinding in het universum, maar ook in ons lichaam. En ik had vorige week het voorbeeld gegeven van, als je op het strand bent en je hebt dat zachte zand en je wil er wat mee, dat glipt letterlijk als zacht zand door je vingers. Op het moment dat je er water bij doet, dan kun je er de mooiste zandkastelen van bouwen. Verbinding. Misschien kunnen we ons een beetje voorstellen wat dat dan voor ons menselijk lichaam betekent. En tenslotte, ik vergeet één ding. Hoe is het waar te nemen? Dit element kan je ook proeven. Als je water echt goed proeft, dan heeft het een beetje een zoete smaak. Maar goed, en tegelijkertijd ook, we kunnen het zien, we kunnen het voelen en we kunnen het ook horen. Dus hier zijn al 4 zintuigen bij betrokken die dat kunnen waarnemen. Het wordt al steeds materiëler, waar hier alleen nog maar sprake is van beweging zonder dat er eigenlijk iets tastbaars is. Je kan het niet vastpakken. Ether-element is helemaal ongrijpbaar. Vuurelement, dat kunnen we al zien. Het wordt steeds visueler, steeds meer gematerialiseerd. Het waterelement is al echt
materie. En tenslotte, het aarde-element. Het aarde-element, dat kunnen we ruiken. En je moet maar denken, nu vooral in het voorjaar, hè, dan op zo'n echte lekkere voorjaarsochtend, dan ruik je zeg maar de aarde tot leven komen. Of op een regenbui in de zomer, als, na een warme dag en je krijgt dan een regenbui, dan hoe die grond dan eigenlijk dampt, dat je dat ademt. Dit is heel zwaar. Het waterelement is ook zwaar, maar het aarde-element is nog zwaarder. En daarmee is het ook heel, ja, eigenlijk heel traag of juist moeilijk in beweging te krijgen. Tegelijkertijd is het ook de basis, zeg maar, van de materie. Onze botten aan de buitenkant, met name niet de ruimte erin, maar ook de wat stevigere dingen als de spieren. En die hebben veel aarde-elementen in zich. 5 elementen, er liggen 4 symbooltjes voor, maar die symbolen die pak ik er iedere keer weer bij om, zeg maar, om zoveel mogelijk die band te houden met wat die elementen nu eigenlijk zijn. Het zijn natuurlijk symbolen, want zoals ik net al gezegd had, op dat kwantumniveau, een niveau waar we met onze ogen niet kunnen waarnemen, waar we eigenlijk hele sterke apparatuur voor nodig hebben om dat te kunnen waarnemen, zijn ook die 5 elementen actief. En dan zie je geen water en dan zie je geen vlammetjes. En dan zie je het niet in de vorm van stenen. Ter symbool. Goed, vorige week hadden we dus die elementen besproken en dan hebben we ook gezien van, die elementen zijn op een bepaalde manier waar te nemen. En die elementen in het menselijk lichaam, die worden omgevormd tot zogenaamde bio-energieën. Die 5 elementen die stromen het lichaam op een of andere manier binnen en die gaan er ook weer uit. Maar ze zorgen ervoor dat wij op een bepaalde manier in elkaar zitten. Want al die 5 elementen hebben kwaliteiten. Ik ga even de juiste padstelling erbij pakken. Kan je dat nog herinneren? Nee, maar volgens mij toen nog niet aan de orde. Oké, goed. Kom ik zo meteen op. De guna's, dat waren, zeg maar, dat was een manier waarop je zeg maar, de basiseigenschappen van die 5 elementen kan traceren. Waardoor je kan weten van, dit zijn de kwaliteiten van een element. Zo, als we weten dat het element lucht, zeg maar, beweging is, en dat het snel is, zijn beweging en snel zijn bijvoorbeeld 2 guna's. Ik heb hier zo een lijstje met de guna's, zal ik ze nog even erbij pakken. Om dat even te noemen. Ja. Nou, de guna's zijn 10 tegenstellingen. En met die 10 tegenstellingen kunnen we de 5 elementen zeg maar, tot leven roepen. Kunnen we ze waarnemen en kunnen we kijken van hoe dat bijvoorbeeld in ons lichaam zit, hoe dat met de situaties buiten ons is. Hoe het met onze voeding is gesteld, de relaties waar we in zitten, met onze eigen eigenschappen, kunnen we hierdoor zeg maar, uitlichten, kunnen we beter begrijpen. En er zijn tegenstellingen tussen bijvoorbeeld zwaar en licht. Nou, we hebben net al gezien, aarde en water, die zijn heel zwaar. Luchtelement, helemaal niet. Heeft geen gewicht, dus het is heel licht. Ether, kun je je voorstellen, dat is eigenlijk het lichtste wat er is. Heeft helemaal geen gewicht, maar als tegenstelling zit lucht en ether en ook vuur zitten hier. Heb je koud en heet? Nou, ik kan me voorstellen dat dit heet is. Het luchtelement hadden we vorige week gezien, dat is koud. Wind, een airco, die zorgt ervoor, of een ventilator zorgt ervoor dat het verkoelend werkt. Dan heb je bewegingsloos en bewegend. Nou, dat heeft alles te maken met de zwaarte. Hoe zwaarder iets is, hoe minder snel het in beweging komt. En dan heb je dus altijd het luchtelement nodig om die andere elementen in beweging te zetten. Die bewegen niet van nature. Dus die tegenstelling. Dus als we dan bijvoorbeeld kunnen kijken naar het geval bijvoorbeeld van zwaar en licht weer. We hebben zware maaltijden en we hebben lichte maaltijden. Dat is al een verschil wat je kan opmaken. Nou goed, we gaan er heel diep op in vandaag. Zacht en hard, ik ga er wat sneller doorheen. Nat en droog kunnen we ons voorstellen.
doorzichtig, transparant of helder of ondoorzichtig, langzaam of snel, heeft ook weer alles te maken met of iets licht is of heel zwaar, glad of slijmerig, zoals we dat zagen met dat water, of ruw, grof, fijn, vast en vloeibaar. Goed, die begrippen, die guna's zoals dat wordt genoemd, dat woord mag je van mij direct weer vergeten, maar het is een systeem wat we in iedere cultuur, in ieder land, ongeacht de taal, ongeacht de religie, kunnen gebruiken om die 5 elementen zeg maar te definiëren. En dat maakt de Ayurveda zo sterk, je kan dit overal toepassen. Je hoeft niet een cursus Sanskriet te volgen of per se zeg maar, de Indiase cultuur machtig te zijn om dit te begrijpen. Dit zijn universele begrippen. En daar is eigenlijk ja, de basiskennis van de Ayurveda is op gebaseerd. Ik zoek wat verder. Vorige week hadden we ook gezien dat op het moment dat er sprake is van leven, dan wordt er niet meer zozeer gesproken over de 5 elementen, maar dan wordt er meer gesproken over zogenaamde dosha's. En we hadden al gezien van dat in het begrip dosha, wat verwant is aan het woordje dis, dat daar voor een gedeelte een antwoord ligt op de vraag die de rishis, die zieners van destijds, die de Ayurveda zeg maar hebben geïntroduceerd, zich gesteld hadden. En die vraag was van waarom lijden wij? Waarom hebben wij problemen? Waarom worden wij ziek? En ze kwamen tot de conclusie, er is niks mis met die 5 elementen. Er is ook niks mis met hoe wij zeg maar, in elkaar zitten met die 5 elementen. Maar op het moment dat het leven wordt, op het moment dat er sprake is van dosha's, op het moment dat er sprake is van bio-energieën, zeg maar, dan is dat foutgevoelig. En vandaar het woord dosha. Dosha heeft iets van te maken met fout. Dus op het moment dat die 5 elementen het lichaam instromen, bestaat de kans dat er disharmonie gaat ontstaan. Goed, lopen we door. Vata is het eerste begrip, eerste dosha of de eerste bio-energie die we tegenkomen. En Vata is opgebouwd uit 2 elementen. Het element ether en het element lucht. En dan weten we gelijk al 2 dingen. We wisten dat ether, dat we dat konden horen, dus dat dat iets te maken heeft met onze oren. Luchtelement konden we voelen, heeft iets te maken met onze huid. Die 2 dingen weten we. Nog niet zoveel? Goed. Maar we weten inmiddels wel van, zonder dat we eigenlijk al dat lijstje doorlopen wat hieronder staat, we weten al van ether en lucht, zwaar, licht, licht, hartstikke licht. Die kwaliteit, dat zijn die zogenaamde guna's weer. Dus daardoor herkennen we die elementen, maar herkennen we ook straks die bio-energie in onszelf, buiten ons, misschien bij onze broer, zus, vader, moeder of onze vrouw, man. En het ether-element is ook heel fijn. Luchtelement breekt al veel meer kwaliteiten in. Beweging, synoniem met beweging. Zonder luchtelement geen beweging. Maar ook snelheid. En dan kunnen we gaan kijken van, stel je voor dat je een persoon hebt die dus vrij snel of vrij bewegelijk is. Bijvoorbeeld een kind wat zit op een stoel. In de klas bijvoorbeeld, kinderen die niet stil kunnen zitten, hoeft misschien helemaal niks meer aan de hand zijn. Kan bijvoorbeeld betekenen dat dat kind veel vata in zijn constitutie heeft. Dus veel beweging van nature heeft, waar een ander weer gaat zitten. Dit is al een stukje diagnostiek. Hè? Op het moment dat je bij een Ayurvedisch arts komt, dan bekijkt hij al op het moment dat je in de wachtkamer binnenkomt. Dat je gaat zitten, hoe zit je in de wachtkamer? Hoe kom je binnenlopen? Daar kijkt hij al van, wat zie ik? Zie ik luchtelement? Zijn er dingen die kunnen veranderen? Want ik zit nou ook stiller dan misschien anders, omdat ik vind dat dat hoort omdat je hier zit. Je luistert naar iemand. Maar jij hebt eigenlijk van binnen de neiging om te bewegen? Meer? Nee, ik niet, maar ik vraag het gewoon even. Ja, oké. Nou, dat is een goede vraag, want die bio-energie, die vata, en straks gaan we het hebben over pitta en we gaan het hebben over kapha, komt zo meteen. We hebben allemaal die 3 bio-energieën die er zijn, vata, pitta, kapha, hebben we in ons lichaam. En we worden allemaal geboren met een unieke samenstelling van die 3 bio-energieën. Vata, pitta, kapha.
Gebaseerd op die 5 elementen, zoals we hier ook al zien. En dat is bij iedereen anders. Iedereen is uniek. En daarom zeggen ze in de ayurveda van ja, je kan niet 2 mensen met hoofdpijn op dezelfde manier behandelen zoals dat hier gebruikelijk is. Waarbij iemand die bijvoorbeeld heel bewegelijk is en iemand die totaal niet bewegelijk is, hetzelfde medicijn krijgt voorgeschreven. Dat is in ayurveda niet echt gebruikelijk. Hoe je geboren bent, zeg maar, die basisconstitutie is eigenlijk de voorwaarde voor een leven waar de dingen eigenlijk makkelijk verlopen, dat je niet zo snel ziek wordt, dat je een goede weerstand hebt, dat je je gelukkig voelt. Op het moment dat je dus dicht bij je eigen basisconstitutie blijft, zijn de voorwaarden voor een gezond leven zijn er. Het probleem is dat we continu, zeg maar, de invloed op ons krijgen van die 5 elementen buiten ons. En nogmaals, het is niet goed of fout. In de ayurveda wordt niet gesproken over goed of fout, maar die kunnen ons uit balans halen. Dus waar we van nature bijvoorbeeld niet bewegend zijn, dus dat we helemaal niet zoveel hebben, door de prikkels, door de impulsen, door de leefstijl, wat het leven van ons vraagt, kunnen we wel bewegend worden. Dus dat betekent dus dat het luchtelement in onszelf toeneemt. Onze constitutie verandert niet, maar er vindt een verschuiving plaats van hoe we bedoeld zijn om te zijn en hoe we zijn. Dus we zijn misschien dit en we worden dit. En daar zit dus een spanningsveld tussen. Dat is een beetje de achtergrond van of je dus van nature bewegend bent en dat je dat nu niet bent. Ik hoop dat ik je vraag daarbij een beetje beantwoord. Ja? Volgende kwaliteit is droog. En dan kan je ook wel bedenken, luchtelement. Vata betekent ook lucht. De zaakjes achter gezet. Je hangt de was uit, buiten, om te drogen. Wat kunnen we ons voorstellen? Een droge huid, als je dat van nature hebt, zegt dat misschien iets over, gaan we zo meteen. Licht, fijn, heel koud. Nou ga ik al die guna's, daar ga ik even wat dieper induiken. Omdat we dan, zeg maar, de persoon, de man, vrouw, vata, voor zover die bestaat. Want we hebben natuurlijk ook allemaal die andere bio-energie in ons, anders zouden we niet leven. Een voorwaarde voor leven is de aanwezigheid van de 3 bio-energieën. Maar dat de persoon met veel vata in zijn constitutie voor ons gaat leven. Dus we op een gegeven moment voor ons gaan zien. Dat is de bedoeling van deze dag. En straks ook met de pitta en de kapha. Ze moeten als het ware hier in deze kamer gaan plaatsnemen. Misschien herkennen we onszelf. Misschien herkennen we een mengeling van de verschillende bio-energie in onszelf. Ook goed, want de meeste mensen hebben een combinatie van de 2 dosha's. Goed. We gaan dus even de guna's, oftewel de basiskenmerken waarmee je de elementen kan herkennen, doorlopen. Vata heeft voornamelijk beweging. De belangrijkste kwaliteit, en ik noem het kwaliteit, is beweging. Het is zelfs zo dat die andere 2, pitta en kapha, waar we straks naar gaan kijken, die zijn als het ware gehandicapt. Die kunnen niet bewegen zonder dat er sprake is van een luchtelement. En als je dan kijkt dat bijvoorbeeld ons zenuwstelsel eigenlijk een vata-orgaan is, dan kan je je voorstellen van, als we verlamd zijn en onze spieren zijn op zich wel goed, maar op het moment dat die niet aangestuurd worden door dat bewegingselement, door de luchtelement, oftewel aangestuurd worden door vata, dan bewegen we niet. Dus die zijn verantwoordelijk voor dat die andere 2 bio-energieën tot beweging komen. Bewegend in de zin van dat alle processen die er zijn, beginnen met vata. En als je dan kijkt naar mensen, bijvoorbeeld in het bedrijfsleven hebben we bijvoorbeeld mensen die ideeën hebben. Van, we zouden dit en dat kunnen doen. Dat hoeven niet per se de mensen zijn die ideeën tot uitvoer brengen of tot een einde brengen. In het geval van heel veel vata zijn het de mensen die bijvoorbeeld nu een idee hebben en volgende week alweer met een totaal ander idee bezig zijn. Dat is lastig voor een bedrijf op het moment dat je ook verwacht dat die persoon die dat idee had, dus dat proces aanzwengelt, dat hij ook dat zou afmaken. Dat is in het geval van mensen met veel vata lastig, want die zijn zo bewegend dat ze volgende week misschien al heel ergens anders mee bezig zijn. Is dat herkenbaar? Of misschien niet bij jezelf, maar misschien bij mensen in de omgeving? Nou, voor de rest natuurlijk alle beweging in het menselijk lichaam. Beweging van spieren, maar ook de ademhaling, de peristaltiek, de bewegingen van de darmen, de onwillekeurige bewegingen. Zenuwimpulsen, besturing van het centraal zenuwstelsel.
En de hersenen natuurlijk. Het uitzicht in een hele mobiele leefstijl. Het zijn niet de mensen die uren stil gaan zitten. Als ze gaan zitten, dan zijn ze gewoon moe en dan vallen ze het liefst in slaap. Maar ze zijn heel bewegelijk. Qua karakter zijn ze vrij impulsief. Kan je je voorstellen, omdat er zoveel beweging in zit, ja, dan hou je ook niet de dingen waar je voor gaat, of die hou je niet echt vast. Als het wat sterker is, dan kunnen we ze zelfs als onvoorspelbaar ervaren. En nogmaals, ik wil hier niet zeggen dat dat slecht is. Het is een eigenschap van hoe het luchtelement zich manifesteert door een mens heen. Wordt het nog verder, dan komen ze door ons onbetrouwbaar over. Stel je voor dat je weer, vaderpersoon heeft een afspraak gemaakt, volgende week gaan wij koffie drinken. 2 uur. Volgende week 2 uur. Meneer en mevrouw Vata in geen velden of wegen te herkennen. Want die week daarvoor vond meneer en mevrouw Vata het een prima idee om koffie te gaan drinken. Maar die week later is hij alweer met totaal andere dingen bezig. En is waarschijnlijk ook helemaal vergeten dat die afspraak er was. En in sprake van heel veel Vata, ja, dan kunnen we dat als onbetrouwbaar ervaren. Want je kunt niet bouwen, want die persoon is alweer weg. Extreem even uitgedrukt. Tegelijkertijd, en dat is natuurlijk positief, zijn hele vitale mensen over het algemeen. Ze zijn heel enthousiast en ze hebben veel levenslust. Heeft allemaal te maken met het stukje beweging. Als je veel vata hebt, dan kan je dus last hebben van slapeloosheid. Kan je je voorstellen dat je zoveel beweging in je systeem hebt, dat zijn je spieren, maar bijvoorbeeld ook je gedachten die maar als kolonnes door je hoofd heen trekken, waardoor je niet in slaap valt. Het lichaam is te mobiel, te veel beweging. Hyperventilatie is een uitingsvorm van heel veel beweging, dus heel veel luchtelement. Alle vormen van pijn en krampen hebben te maken met de beweging. Als je ergens een lichamelijke klacht hebt en je neemt de tijd om, dat willen we meestal niet, maar stel je voor je gaat voor zitten en je gaat contact maken, zeg maar, met die pijn. Je schakelt even al je veronderstellingen over die pijn uit. Ook even je afkeer van die pijn en je gaat gewoon proberen waar te nemen, wat is nu pijn? Stel dat je ergens een kramp hebt in een spier of in je buik of zo en je duikt daar echt in. Dan is pijn, wat ik heb ervaren, is dit. Een heel snel trillen. Dit is heel snel. Zo voelt het als je echt gewoon contact maakt. Heel snel trillen. En kramp ook, het lijkt of als je een verkramping hebt in het lichaam, dat het daar vast zit. En dat klopt ook, het zit ook vast. Maar als je erin duikt, merk je dat er overmatig sprake is van beweging. Heel veel beweging. Die andere processen blokkeert. Dus het is niet een gestructureerde beweging. Dus pijn en krampen hebben altijd te maken met het luchtelement. En op de eerste plaats natuurlijk omdat de waarneming ook van pijn gaat door het zenuwstelsel. En het zenuwstelsel, wat we al gezien, is het luchtelement. Dus als we iets zouden willen doen aan pijn, dan gaan we al een beetje ayurvedisch denken. Op het moment dat we iets doen met het luchtelement, dat we dat minder maken, dat we dat kalmeren, dan zou pijn ook moeten verminderen. Dat zou een hele voorlopige conclusie kunnen zijn. Dat is alvast ayurvedisch denken. Vata, als vata heel laag is, of er geen sprake is van vata, dan is in het extreemste geval sprake van verlamming. Dat voorbeeld heb ik net al gegeven. Herkenbaar? Ja? Ja, wat bedoel je herkenbaar? Nou, ik bedoel van, begin je dit te zien en te ervaren, het zij bij jezelf, het zij bij mensen in je omgeving. Het gaat erom dat je die principes, dat die beginnen te leven voor, misschien moet je een persoon in gedachten nemen. We hebben allemaal wel een persoon in onze familie of kennissenkring die heel extreem veel luchtelementen heeft. Het feit bijvoorbeeld dat je een keertje niet kan slapen, dat moet herkenbaar zijn. Ik denk dat de meeste mensen hebben dat wel eens een keer. Dan kan je eigenlijk al weten van, dat heeft te maken met het luchtelement. Ja, dus zo op zo'n manier van proberen. Ik vond het wel geinig wat je net met het voorbeeld gaf in het bedrijfsleven, want dat is dan natuurlijk zo echt in het denken, zeg maar. Ik zit zelf bij een opleidings- en ontwikkelingsbedrijf. Ja. En daar zie je gewoon in de personeelsorganisatie en HR, zeg maar. Ja, er wordt heel vaak ook bij beoordelingsgesprekken heel vaak gekeken van, dat ging allemaal goed, wordt niet te lang
stilgestaan. Maar hier kan je nog wel aan werken. En ja. dat is heel, dat is heel analytisch, vind ik, ten opzichte van wat je dan hier aan. Die kijkt echt naar de persoon. Ja. En nou, in principe moet je in het bedrijfsleven van alle markten thuis zijn. Dat zoeken ze in die ene persoon. Ja. Nou, je kan je dus afvragen, hè, en dat is dus ook een stuk van wat ik ook in de cursus door wil laten klinken, van in hoeverre mensen dus op de juiste plaats zitten op werk. Dus als jij van nature echt gewoon heel extreem vata bent, niks mis mee, want dat is gewoon jouw constitutie, is de vraag van moet jij in een baan zitten waar je bijvoorbeeld altijd je routines moet doorlopen, waar verwacht wordt dat je heel veel verbinding maakt en dat je ook gewoon altijd hetzelfde doet. Hoor je daar thuis? Of zou je misschien hier veel meer een muzikant zijn of een ontwerper zijn of degene die de ideeën verzint waar andere mensen in het bedrijf vervolgens mee aan de slag gaan. Dan kan je dus afvragen in dit geval. Je kan inderdaad te horen krijgen op een beoordelingsgesprek, ja maar luister eens, je concentratie is heel slecht, weet je. Je komt met fantastische ideeën, maar op het moment dat je het ten uitvoer moet gaan brengen, dan lukt dat niet. Daar moet je veranderen. En dan gaan we een plan opmaken. We gaan een plan opmaken van dat jij dus beter gaat functioneren in die organisatie. De vraag is echter van, kan zo iemand echt structureel veranderen? Dus je gaat steeds meer begrip krijgen voor hoe een mens van nature in elkaar zit en daarmee verdwijnt, en dat is natuurlijk in het bedrijfsleven misschien de laatste plaats waar dat verdwijnt, maar ja, de veroordeling zeg maar, van een persoon zoals die is. Het kan natuurlijk wel zijn dat iemand gewoon gematigd luchtelement heeft van constitutie, maar heel erg uit balans is. En dan wordt zeg maar dit wordt extremer. Ja. Dus dan heeft hij veel vaker last van bijvoorbeeld slapeloosheid, veel last van buikkrampen, met name de dikke darm. De dikke darm wordt de zetel genoemd van vata, het huis van vata. Dus als je daar heel veel krampen hebt, dat zou misschien kunnen wijzen op dat luchtelement heel erg toeneemt. Hele hoge ademhaling, snelle ademhaling. Dat zou een uiting daarvan kunnen zijn. En dan word je natuurlijk in een bedrijf ook, dan wordt het onhoudbaar. Want dan, je hebt geen verbinding meer met de dingen die je doet. Je bent zo snel dat je eigenlijk alles passeert, in plaats van dat je je verbindt met je taak. En het woord snel is eigenlijk tegelijkertijd de volgende kwaliteit, waardoor we vata herkennen. En snel, het element is heel snel, omdat het geen gewicht heeft, verplaatst zichzelf heel snel. Snel lopen, snel eten, eigenlijk niet tijd te nemen voor te eten, snel praten, maar ook heel snel denken. Heel snel informatie opnemen, maar het vervolgens ook heel snel vergeten. En misschien ken je het voorbeeld, ik had zelf vroeger altijd van dat je in de klas zit en de leraar is aan het vertellen en eigenlijk ben je bijna een stapje voor. Je kan hem zo goed volgen dat je helemaal bijna weet van wat zijn volgende woorden zijn, maar een week later dan is die kennis vervlogen. Dus je houdt het niet vast. Je bent op dat moment, neem je dat heel snel op. Dus dat is ideaal voor mensen die dus echt voor cijfers moeten werken. Die gaan een avond van tevoren, die gaan blokken. Die maken het goed, die hebben alles uit hun hoofd geleerd. Maar 2 dagen later is die informatie absoluut verdwenen. Dus ook weer een vraag van, moet ons onderwijssysteem daar niet rekening mee houden? Want is het wel goed, kunnen alle mensen wel informatie heel goed vasthouden? Of moeten die mensen misschien niet die informatie ter beschikking hebben, waar ze heel snel kunnen opzoeken? Dus ook daar kunnen we gaan kijken van, hoe kunnen we daar rekening mee houden, zodat ieder naar zijn eigen aard kan leven. Het hangt natuurlijk heel erg nauw samen met de guna, licht. Die snelheid uit zich in een onregelmatige leefstijl. Meneer en mevrouw Vata staan erom bekend dat ze geen ritmes hebben. Ze hebben wel ritmes, maar die ritmes zijn iedere dag anders. Ene dag gaan we om 2 uur naar bed. Dat kost ons zoveel moeite dat we de volgende dag om 10 uur naar bed gaan. Nou ja, dan hebben we weer goed uitgeslapen, dus dan kunnen we het weer 1 uur maken en er zit geen patroon in. Dan de ene keer eet je het is dat je misschien op een werk altijd pauze om 1 uur hebt en dat je wel moet eten, maar momenten om te eten, helemaal verspreid over de dag, er zit geen vastigheid in. Het is eigenlijk altijd anders. En dat komt door die enorme snelheid waarmee dat luchtelement zich verplaatst. Heel herkenbaar bij mensen die dat hebben.
En natuurlijk hebben we het allemaal in zekere zin, we hebben allemaal vata, maar hoe meer het is, hoe meer we deze kwaliteiten, ik noem het nog steeds kwaliteiten, bij onszelf herkennen. Goed, volgende guna. Droog. We hebben er net al wat over gezegd. Het veunen van je haren gebeurt met de lucht, was drogen. Wil je weten of je van nature veel vata hebt in je systeem, dan kan je bijvoorbeeld kijken hoe zit het met je huid. Is je huid eigenlijk vrij droog van nature, dan zegt dat iets over de aanwezigheid van vata. Vata is droog en werkt verdrogend. Gebeurt het nu bijvoorbeeld dat je eigenlijk normaal gesproken geen droge huid hebt en je denkt, hé, ik krijg last van een droge huid. Is dat een teken dat dat luchtelement aan het toenemen is? Dat is een uitingsvorm. Dus los van dat je misschien last krijgt van onrust of stress, maar ook lichamelijk kan je bijvoorbeeld zien. En dat geldt bijvoorbeeld ook voor de botten, die kunnen heel droog zijn, droge mond, droge huid, droge haar, droge nagels, maar vooral ontlasting. Een ayurvedische arts zal eigenlijk altijd op een consult vragen hoe is het met de ontlasting gesteld. A, vraagt hij van, kan je iedere dag naar het toilet? Dat is een voorwaarde voor gezondheid. B, is het vochtig of is het juist heel droog? Als het met name keuteltjes zijn, dan is dat heel droog en dan zegt dus iets van over de luchtelementen. Heb je normaal gesproken gewoon een goede stevige ontlasting en het beginnen langzaam maar zeker keutels te worden? Luchtelement neemt toe. Je ziet de verdroging plaatsvinden, ook daar. Goed. Droog, dat is denk ik wel te vatten. Hè? Droog haar ook. Hè? Sommige mensen die hoeven misschien maar 1 keer in de 2 weken hun haar te wassen, omdat ze gewoon niet vet haar krijgen. Ze moeten het alleen maar wassen voor de hygiëne, maar niet omdat ze vet haar krijgen. Waar andere mensen eigenlijk iedere dag al hun haar moeten wassen. Die tegenstelling. Licht. Dat is het lucht- en het etenelement, wat we net ook al zagen in het overzichtje. En dan kan je bijvoorbeeld kijken naar de bouw van het lichaam. Dan moet je niet denken dat iedereen licht gebouwd is die heel veel vata in zijn constitutie heeft. Hij kan natuurlijk ook wel een zodanig stuk kapha in zichzelf hebben, aarde en waterelement, waardoor zijn lichaam misschien wel zwaar is, maar wel de andere kwaliteiten heeft. En dat maakt dingen vaak verwarrend. Maar goed, we zijn nu nog aan het kennismaken met meneer en mevrouw vata. Lichte botten, lichte spieren, een lichte manier van lopen. Dat zijn de mensen die echt verend door het leven heen lopen als het ware. En eventueel, of vooral ook een lichte slaap. En een onregelmatige slaap. Dat is wel een kwaliteit van vata. Goed. Dus hier dus die guna's, hè. Die vertellen ons iets over mensen. De guna fijn, dan kun je weer denken aan het de lichaamsbouw van iemand. Fijn komt van het eten en het luchtelement. Ruw, ruwe huid, ruwe nagels, maar ook een ruw gedrag of een ruw temperament kan wijzen op vata. En een stem die ruw is. En dan moet ik altijd een beetje denken aan zo'n heksenstem. Dat zou vata kunnen zijn. Last but not least in dit geval. Vata is koud. En dit wordt straks een sleutelwoord, want heel veel problemen die hebben te maken met te veel koude. En deze tijd is, de laatste 20, 30 jaar, is ook uniek voor de mensheid, omdat het stukje koude heel erg toegenomen is. We hebben allemaal een koelkast. Waar we dingen koud in bewaren, waar we ook koud uit drinken. We hebben vriezers, waar we eten in bevriezen. En dat stukje kou, vata, neemt dus toe op die manier in het leven. Los van dat we ook in een vata-tijdperk leven, met al die prikkels, mobiele telefonie, de muziek die de hele dag is, computers, de informatie die op alle kanten op ons afkomt, de leefstijl. Ik bedoel, we vliegen in een paar uurtjes naar de andere kant van de wereld, waar we daar vroeger maanden over deden, als we daar zouden moeten komen. Dus de snelheid neemt heel erg toe. Dus we leven in een vata-tijdperk, maar ook door de koude, wat echt een vata-eigenschap is, neemt heel erg toe. En van nature hebben mensen met veel vata in hun constitutie vaak koude handen en voeten. Komt ook voor dat alleen koude handen of alleen koude voeten, maar dat is
vaak een uiting van vata. Kan ik nog een beetje door redeneren. Vata zijn ook je bewegingsorganen, dus je armen en benen. Dat wordt ook de extremiteiten genoemd. Hè? En hoe verder je zeg maar van de romp komt, hè, dat zijn echt bewegingsdingen. Je maakt bij wie anders je handen, daar doe je dingen mee. Werkorganen hebben des te meer vata in zich. Het zijn verder van de warmte, dat zit hier. Dus het valt ook een beetje te begrijpen. Ja, of niet juist, want die beweging zorgt toch voor doorstroming en voor warmte. Ja, en toch zijn die handen ook algemeen koud bij vata. Ja. En dat komt, dit is ver van de romp en het zijn ook bewegingsorganen, dus het heeft iets te maken met vata. Vata uit zich op die manier, vata uit zich door koude. En als je nou vata zou willen samenvatten, dan zijn eigenlijk de belangrijkste dingen die je zou moeten in gedachten moeten houden, zijn de beweging, de snelheid, de droogte en kou. 4 zaken. We hebben een hele lijst gehad, we hebben 7 guna's gezien, maar die 4, dat is echt vata. En natuurlijk, straks zullen we zien dat water bijvoorbeeld ook kou is, maar dat is op een hele andere manier. En als we nou eenmaal zo'n meneer of mevrouw vata zien en we kunnen ons afvragen van wat zou een meneer of mevrouw vata moeten doen om in balans te blijven? Dus wat zou hij moeten doen waardoor dat vata-stuk niet nog groter wordt? Want dat is dus wat dosha's doen. Hè? Dat is de disbalans van dosha's. Dat ze de neiging hebben om groter te worden. En op het moment dat ze groter worden, dan ontstaan de problemen. Op het moment dat het is zoals jij geboren bent, dan dan ben je misschien wel snel van aard. Maar dan is er dus niks mis mee. Tenzij je op een baan moet functioneren waar die kwaliteit niet van je verwacht wordt, dan zou er iets mis zijn. Tenzij je een partner hebt die heel erg veel van regelmaat houdt en van structuren, ja, dan heb je natuurlijk botsingen, want daar ben je niet in te vangen. Maar je hoeft niet die problemen te hebben omdat er iets met jou mis is. Op het moment dat die dingen toe gaan nemen, dus dat de droogte toeneemt, de koude toeneemt, de beweging toeneemt en de snelheid toeneemt, dan kunnen zich op de duur ziektes gaan vormen. Dat is het ayurvedische idee, zeg maar, achter het uit balans raken van een dosha. Meneer en mevrouw vata, herkenbaar? Of de kwaliteiten? Kan je je ook voorstellen van als we een ijsje eten, wat dat doet met ons? Of een heerlijk ijskoud glas cola? Dat deze kwaliteit in ons brengt. Dus omdat het deze kwaliteit in ons brengt, daarmee vata ook toeneemt. Of dat we een maaltijd overslaan, waardoor we een licht gevoel in onze buik hebben. Ja. De zwaarte van een maaltijd laat ons ook vaak rustiger voelen. Goed, vata. Mochten er vragen zijn tussentijds die betrekking hebben op vata, dan kan het alsnog, maar ik ga wel verder naar de volgende persoon. Dus vata was voornamelijk dit element. De volgende persoon heeft een bijzondere samenstelling. Ik zeg personen, maar dat is hartstikke fout, maar ik zeg het omdat ik probeer ze tot leven te brengen, wat ik al zei. Er bestaan geen vata-personen, er bestaan geen pitta-personen, er bestaan geen kapha-personen, maar overwegend personen met overwegend vata in de constitutie, personen met overwegend pitta in de constitutie, personen met overwegend kapha in de constitutie. Maar dat zijn zulke lange zinnen dat ik toch eventjes gebruik maak van deze manier van omschrijven. Dus ik maak doelbewust een fout. Meneer en mevrouw Pitta. Pitta, zien we hier al, is een vreemde samenvoeging van het vuurelement, wat wel het belangrijkste element is, en waterelement. En waar zie je die twee nou samen? Dan kan je denken aan olie, en met name plantaardige olie, die zijn over het algemeen vloeibaar, het waterelement, maar ze zijn ook verwarmend. En als je pitta wordt omschreven, bij een mens wordt inderdaad dat vloeibare, dat olieachtige, wordt altijd beschreven. Dus vandaar eventjes die uitleg van die twee. We komen in de cursus, gaan we er steeds dieper op in. Vuurelement, hadden we gezien, kunnen we waarnemen met onze ogen. Problemen met je ogen hebben dus altijd een relatie ook met het vuurelement, al of niet te veel vuurelement.
De pitta heeft een aantal kwaliteiten ook weer meegekregen. Het is heet, dat is het vuurelement, het is heet, licht, scherp. Scherp ook in de zin van snelheid, heel andere snelheid dan bij het luchtelement. En het is ook bewegend. Natuurlijk bewegend, omdat er ook luchtelement dat aanjaagt. Maar het kan heel goed bewegen. Waarom? Omdat het hartstikke licht is. Het water geeft vochtigheid en vloeibaarheid mee. Dat is leuk, hè? Maar goed, op het moment dat we die olie in de gedachten houden, dan kunnen we dat vloeibare vuur wel voorstellen. En dat is eigenlijk ook de uitingsvorm van de mens. De pitta-mens is ook vaak heel lenig. Die heeft dat hele soepele, en dat is dat olieachtige. De gesmeerde bliksem. Dat is een pitta-figuur. Goed, we lopen die kwaliteiten weer eventjes allemaal langs. Om meneer en mevrouw pitta ook tot leven te brengen. Op allereerste plaats de hitte van het vuurelement. En natuurlijk zijn de belangrijkste functies van de hitte, zeg maar, het spijsverteringsvuur, wat zorgt voor transformatie. Transformatie van met name natuurlijk voedingsstoffen, maar ook transformatie van ervaringen. Dat gaan we straks ook zien. Dus ook ieder ding wat je meemaakt, wat een invloed heeft op ons welbevinden, dat moet verteerd worden. En daar heb je die hitte van het vuur voor nodig. Belangrijk is natuurlijk ook de handhaving van de lichaamstemperatuur. Ons lichaam is altijd gemiddeld 37 graden. Dus die hitte zorgt ervoor. Maar heet, Nederlandse taal heeft heel veel basiswijsheden die we eigenlijk een beetje kwijt zijn geraakt. Maar de taal die heeft die dingen bewaard. Heet gebakerd. En meneer en mevrouw pitta kan heel heet gebakerd zijn. Daar gaan we straks ook even naar kijken. Een functie van vuur is natuurlijk transformatie. Voeding wordt verteerd. Visuele beelden die we hebben worden omgezet naar gedachten. Dat zorgt ook, dat wordt ook door het vuurelement gedaan. Dus alle twee de gevallen. Je hebt iets en dat wordt veranderd naar iets anders. Als we eten een pasta schotel. Die pasta schotel zorgt niet voor dat wij kromme armpjes krijgen zoals die macaroni. Nee, dat wordt omgezet in ons. Dat zorgt het vuurelement. Dus dat de bestanddelen uit die voeding worden omgezet naar 5 elementen in ons lichaam. En natuurlijk wat ik net ook zei van ervaringen worden ook getransformeerd. En daar zijn over het algemeen de mensen met pitta in hun constitutie heel goed in. Die zijn redelijk goed in staat om ervaringen die ze hebben, moeilijkheden die ze hebben, te overwinnen. Omdat ze dat gewoon verbranden en omzetten in bruikbaar materiaal. Geestelijk zijn ze warm en vurig. Hitte. Een pitta-persoon die heeft eigenlijk altijd een warme huid. Ik merk het bij mezelf ook, ik ben lekker warm op het moment. Als je het aanraakt, dan hitte van het vuurelement. Dus die koude handen, als je nou zelf een vata-type bent, dan is het 's nachts misschien best handig als je met je koude voeten en koude handen in dat bed ligt, dat je iemand hebt met hele warme voeten naast je, dan heft dat elkaar een beetje op. Maar ook bijvoorbeeld het brandende gevoel in de ogen, of brandend gevoel in de huid, dat zijn echt vaak pitta-klachten. Te veel hitte, bij ayurveda zou zeggen, te veel hitte in het bloed, en dat straalt uit door de huid. Te veel pitta in de zin van hitte, geeft zweren, ontstekingen en bijvoorbeeld zoiets als maagzuur. Uitingen van te veel hitte in het lichaam. Nou krijgen we het begrip scherp. En scherp is een beetje verwant met snel, maar scherp is ook tegelijkertijd het scheidende principe. In die zin zou je dat kunnen, het zwaard. Een zwaard is scherp en scheidt dingen. Het menselijke intellect is ook gebaseerd op de dingen scheiden. En dat is ook een beetje de manier waarop we tegenwoordig in het leven staan. We zijn analytisch, we halen de dingen uit elkaar. We weten alles van het menselijk lichaam doordat we erin snijden en allemaal verdelen in kleine stukjes. We halen ook op atomair niveau halen we alles uit elkaar. Dat is eigenlijk allemaal die scherpte. Dus analytisch, intellectueel. En dat geeft een aantal karaktereigenschappen met name te zien die pitta heeft. Het zijn ambitieuze mensen. Kan je je voorstellen? Ik ben hier en ik wil daar komen. Weer, dat is die beweging. Hè? Daar ga je naartoe. En alles moet eigenlijk, en zeker als
er sprake is van veel scherpte, veel pitta, veel vuurelement, dan moet alles wijken. Scherpzinnig, het woord zegt het al. Openhartig, stoutmoedig. Het houden van discussiëren. Kan je je voorstellen? Discussiëren is ook weer van, ja, je bent bezig om te scheiden, zeg maar. De neiging tot jaloezie. Menselijk intellect had ik al gezien. Kwetsend kunnen zijn en ook heel kritisch. Het heeft allemaal te maken met dat scheidende principe van scherpte. Mensen bijvoorbeeld in de politiek, die hebben vaak deze kenmerken. Vooral als je bijvoorbeeld een discussie wil aan wil gaan, maar ook bijvoorbeeld dingen wil bereiken. Leidinggevende personen. Vaak zijn er veel pitta-mensen in het management terug te vinden. Maar ook mensen die een eigen onderneming hebben. Maar ook een uitvinder die iets nieuws in de wereld neerzet. En een kwaliteit ook, kom ik straks nog verder is, maar ik noem me wel vast, is dat deze mensen pas stoppen op het moment dat ze het doel bereikt hebben. Heel anders dan die vata die we net zagen. Dus die gaat niet rusten. Nee, daar wil ik zijn. Even genoeg over dat stukje. Tenzij jullie zeggen van, hé, vragen. Geen vragen is voor mij door. Ik heb ook wat van dat pitten in me. Volgende stuk is vloeibaar. Vinden we raar bij vuur, maar daar zorgt het waterstukje voor. Pitta in het lichaam, bloed, transpiratie. Ben je iemand die veel transpireert of transpireert met geur, snelle geur, dan zegt dat iets over de aanwezigheid van pitta. Ga je al heel snel transpireren, veel pitta, overvloedig transpireren en ook transpiratie die heel sterk ruikt. En alle drie verschijningen, uitingsvormen van pitta. Daarom zijn pitta mensen over het algemeen ook heel dorstig en moeten ook veel drinken. Dus ze moeten dat ook continu aanvullen. Meer dan de anderen. Goed, vochtigheid, de olieachtigheid. Kan je bijvoorbeeld zien dat pitta mensen over het algemeen een beetje een vettige huid hebben. Dat is een huid. Maar ook wat ik al net zei, van dat vloeibare lichaam. Dat lichaam wat gesmeerd is, wat heel lenig blijft. Mijn vader is in 70, maar die kan er van alles met zijn lichaam. Die heeft heel veel vuurelementen in zich. Dat is totaal niet achteruit gegaan in zijn lichaamsfuncties wat dat betreft. Dat olieachtige. Maar die vettige huid. In de puberteit acne bijvoorbeeld is een pitta kwaliteit. Ten slotte bewegend, en dat is een totaal andere beweging dan bij het luchtelement. Het is een gestuurd luchtelement, om het zo maar te noemen. Ik wil ergens naartoe en daar ga ik naartoe. En daar stop ik niet in het geval van veel pitta. Ik neem geen pauzes, ik vergeet mijn maat. Kapha, dat klopt. Kapha is slijm, dus verkoudheden, Kara-ziektes die we hebben, maar ook allergieën kunnen iets te maken hebben met kapha. Goed, dat weten we dan. Is niet altijd zo, maar er is wel altijd een correlatie met het waterelement. Kapha wordt gevormd door water, zoals we zagen, en aarde. Water, dat proeven we. Dus de tong heeft verband met kapha. En we ruiken het, de neus heeft verband met kapha. Goed. Nou. Welke gunas, welke kwaliteiten zien we waardoor we die 5 elementen en waardoor we kapha kunnen herkennen? Nou, we zien koude, we zien zachtheid, we zien slijmerigheid van het waterelement. Koude, dat is een leuke. Hadden we net ook al gezien. Zwaarte, vastheid, langzaam. Hier kan ik ook zwaar bij zetten bij het waterelement. Water is ook heel zwaar. Maar goed, gaan ze ook even langs. Meneer en mevrouw kapha, in geheel de tegenstelling tot die 2, is zwaar. Dat geeft een hele andere kwaliteit te zien. Veel aarde-elementen, maar ook waterelementen, hoor, dat hoort er ook bij. Het lichaam kan dus veel zwaarder zijn. Makkelijker dus aankomen. Hoeft niet per definitie, maar die neiging is sterker bij iemand met kapha in zijn constitutie. Maar ook
zwaarte is ook gehechtheid. Waar we zagen dat een Vata-persoon niks kon vasthouden en over de dingen heen vliegt als het ware, of als een vlinder.